Ik ga kiezen voor Hoe de Eeuwen van de Wraad verdoen van Piet-Jan Sikkema, omdat ik het een prachtig pleidooi vind voor tolerantie. Het zijn hoe mensen mijn oren seksuele geaardheid. Dus het hele LGTB-pakket vind ik dat wij gewoon zo accepteren, zoals we uzelf ook accepteren. En ja, dus op het moment dat religie bepaalt dat bepaalde dingen net, dat we die net accepteren moeten, dan vind ik dat we oorschakelen op ons gezonde mensverstand en ons het en ons iepen voor mensen niet oors binnen. Hoe de eeuwen van de wraad verdween. Doet God er niet hier dat door de wraad een sindvloed streamen zo en dat behoort van mensen die de ark van Noach iepen stier, doet Teef en Riekel, Hattebok en Ree, ja, alle bisten zochten om haar stee, door wie in het rijden eeuwens nog lang net uit de rieën. Want Noach hier een eeuwen meer uitzocht en ik een eeuwen hiest, maar nederom toch dat deze hiest die vrouw net leven, maar een vreun. En nou te hiest de kar hier, nou of nee, het weer libben of het weer leefde. En dus die, nou truun het wief komen, shit op, haast is het erbij beleun. Ik wil net mij, ze zei de hiest. Bij hem, hier is mijn leefde, dus mijn plak, ik neem het risico of ik neem mijn vriendje mij aan boord. En wielst het stjalpig rijden al begon, de Mary en Jermoed naar de arken roen, toen vreun die twee hiesten stil de nozen in elkaar. Doe zeer God uit zijn hege hemel wij, de leefde van dit peron. En hij zei, dit past mijn schepping net, die leefde is net zoen. Ja, Butman reageerde nogal fel. En hij stjalpte nog een extra bak vol del. En zo zeggen die twee eeuwens hoe de arken verdwoen. Bij deze vloer door heel de wraad verdronk elke bist en ik het eeuwen peerke zonk te gerre. Wils de Mary alleen in de arken weer. En naait de arkelone gia deer. Maar die oren twee, die vergeet de mensen neer. Die leefde makken dat toch de eeuwen eeuwig bestier. Piet-Jan Sikkema is een man die een heel mooi taalgebruik had, een hele mooie rieke schat om woorden in de Friese taal. Hij had een soort skreun voor Ierop. Ja, voor mij is hij wel een beker in het literair-cultureel Fries landschap, zei het, ja. Doet God wanneer hier dat oude wraad een sindvloed streamen zo en te behoud van mensen die de ark van